Ja, beste kijkers, we zitten nu op een herfstdag. Neem eens anders als Joris van den Berg. Wim kent Joris van den Berg niet. Maar ik ga nu voorstellen wie Joris van den Berg is. Want ik ken hem alleen als goede vriend, als fotograaf van de Vijfmuis. Maar er is nog veel meer uitgesproken als vrijwilliger hier en daar in het Romeintje. Vertel eens even, Joris. Ja, nu een jaar of 21 ben ik voorzitter geweest van de Wiekraad Donderberg. Daar woonde ik toen. Later nog hebben we kinderdisco gedaan in de Vel 3 en op de Terp. Ik ben nog een tijd actief geweest in het comité Roermondse Veldpromotie. Ook actief geweest in het comité Voettocht 31 december. En ook nog met 5, de organisatie, hebben we voor disco-avond gedaan voor mensen die er behoefte hebben om s'avonds even stroet te zien. En ik moet zeggen, ja, dat soort dingen dat is natuurlijk niet alleen. Er zijn ook een hele hoop andere vrijwilligers die daar met opgetrokken zijn. Dus ja, dat zijn dingen die ik in de lijn doen. Dat zie je tegen om ook die andere vrijwilligers te nemen. Maar die bijzonder in deze week in het veld bijzonder in de Wiekraad geweest, of niet? Ja, ben ik ook voorzitter geweest voor de Wiekraad. Ja, alle bij elkaar hebben we me opgeteld tussen zo'n 30, 34 jaar. Ja, en de 12 jaar de commissie, dat wordt toen nog openbare werken en later nog ruimte. Die hebben zo nog als commissielid in de gemeente gezeten. Dat is ook min of meer vrijwilligerswerk op papier. Ja. Daar krijg je niks voor, dat ik als Bert de krantenweek pakken hoor. Maar dat wordt wel een schone tijd. Leerzame tijd, een schone tijd. En dan vergeet ze eigenlijk nog de hele Gaardkerk. 100 jaar hele Gaardkerk, daar zit ze ook nog middenin. Het comité van de organisatie, uiteraard samen met UG. En met nog een paar gemotiveerde mensen. Dus, en dat is echt wel leuk om te doen. Ja. Maar het is zo dat ze Toes van doet, hè, van die vriendin, van die partner, de levenspartner, die ruimte Chris. Ja. Want vergeet een heel belangrijk ding, die persoon, de vrijwilliger bij Camillus. Een vrijwilliger bij Camillus, dat is nu ongeveer een jaar of 3. En dat gaat langzamerhand toch steeds meer tijd in beslag nemen. Maar met alle plezier. Wat bij deze dan? Ja, dat is 's morgens om 1 uur of 7. Dan maak je het ontbijt voor de mensen die onder de douche zijn geweest. Die uit bed komen. Maar ook praatjes met de mensen. Als er een nieuwkomer komt, dan ben ik ook welkomstvrijwilliger. Dus ik ontvang de familie en ik ontvang de nieuwkomer. En dan maak ik ze een praatje met. Dat ze mensen zich op het gemak voelen. Maar dat werd de toekomst, Joris, dat er steeds meer mensen van toezoet dat die hun oudjes moeten gaan begeleiden in dat verzorgingshuis. Dat is al nu, maar werd het steeds erger? Ja, de mensen werden steeds aaier. En prognoses voor de komende decennia zijn dat er ook enorm veel meer dementerende bij komen. Want vroeger holden ze de leeftijd niet om dement te worden, maar nu mensen die weer oud en lopen ook tegen die dementie aan. En van de andere kant zitten ze ook met de krapte in de zorg. Dus we krijgen in de toekomst steeds meer dementerende. En ja, in de zorg, de aantallen zorgwerkers, ja, dat is toch wel zorgelijk. Ik snap dat ik me zorgen maak dat hij straks nog zorg krijgt. Of dat hij misschien zorg krijgt van MST niet voor de zorg is opgeleid. Ja, ik snap die zorg. Ja, maar dat hangt een beetje van de ontwikkeling af. Ook een beetje wie de politiek ermee omgaat. Ja, want nu komen de verkiezingen en dan komt toch ook weer die discussie van... Ja, wat doen we met de zorg? Gaan we het bevrezen? Of gewoon voor het nog een keer bezuinigen? Of nog een keer bezuinigen. En dat zal de komende jaren... zal dat toch eerder keer weer een onderwerp van discussie zijn. Want het kost miljarden, de zorg. Joris, we zitten hier op een plein. Daar staat dat oude, wie noemen dat huis ook weer? Elektriciteitshuis. Dat ging vroeger 100 meter weer. Ja, dit was het schoolplein van de school hier vroeger. En nu hebben ze dat gebiedje hebben ze genoemd naar een voorganger van zich, naar Sjaak Gerards. Ja. En ik heb me er altijd over geërgerd. Ik heb me er nog steeds over dat de mensen zoveel betekend heeft voor deze week. Dat ze daar op zo'n achtergrond hebben. Dat is wel een eerbetoon aan hem. Maar Wim Kumpie, doe woont hier vlakbij. Komen hier veel mensen of is het echt een tuintje voor deze mensen? Nee, in feite is het voor Boetesteins verborgen terrein. Voor te beginnen al door in een bordje. Dus mensen die niks te zoeken hebben, mogen eigenlijk ook niet komen. Dus we zitten hier, eigenlijk zitten we illegaal? Met een verhaal, ja. Maar toen woont hij ook in de buurt. Dus... Ik geloof dat het toen dit complex, heel complex gebouwd is, dat eigenlijk de schenk is geweest van de A-nummers voor de bewoners hier.
om het ook niet verloren te laten gaan. Ja, maar, wordt het afgebroken. Ja, maar jammer, ja, dat snap ik, dat gebuiken. Maar die man deed het, als ze toch morgen een straat nodig nemen, omdat ze een grote verdienste hebben, en de straat ligt in het bos wanneer ze mogen komen, ja, dan vergeet het maar. Hè. Jong, we krijgen het regen op die neu. We hebben natuurlijk gedacht, omdat zo'n 12 jaar fotograaf is van de Veldmuis. Ja. Allemaal pro deo. En de best met een klein toestelje begonnen. Ze hebben zo'n cursus gedaan. Hebben we gedacht, met z'n water laten we ook eenmaal van de Veldmuis dichte bloemen overhandigen. Ja. En het heeft natuurlijk nog een toetje erbij, maar dat laat ik hem zelf doen. Want het is nemens minder als Denise. En dat is de wijnkoningin van dit jaar. Een hele bijzondere vrouw. En het heeft een van die secondanten bij zich. Eén zit nog in Azië en die andere die moet nog werken. Genies. Ik zeg wel eens die woord verkeerd. We hebben een Denise en een Genies in de Veldmuis. Maar dit is Genies. Dat is de enige echte Genies. Ik geef nu de microfoon aan Genies. En dat geeft de bloemen veranderen. Ja, Joris, ook namens de Veldmuis. Dankjewel voor wat je al die jaren al voor ons doet. Ja. En dan moet Joris kussen, hè Joris. Kussenklepper. Eerste bloemen. Oh, eerste bloemen. Och, het heeft ook een flesje moezenwijn erbij. En natuurlijk de fly, die er ook altijd bij hoort. Hoe moet ik het allemaal laten? En niks opeten. Nee. Zo, en hoe heet, kom hier, hij heeft die fles wijn vast. En dan moet ze ook toch even die andere jonge dame, hè. Aloisa. Ja, Louisia. Niet Louisia. Ja, Louisia, want anders krijg je ruzie met mijn moeder. Ja, maar... Drie wil me zo graag hier nemen. Hij denkt dat is zo'n knap ding. Hij heeft zich helemaal het zondagse pak aangedaan. Echt, je moet het interview kijken. Ja, Aloisia. Ja, Louisia. Ja, John is, ik heb hier op zo gezet. En dat was de Aloisia school. Dus dat was niet ja, Aloisia. Hartstikke bedankt, beste mensen. En Grebke hoort erbij. Dat zijn de feestnazen van de Veldmuis. En die vieren een feestje. En we hebben vandaag een feestje gevierd met Joris. Heb je toevallig ook een vrijwilliger bij genoes? Laat het ons weten. Dan zien we de volgende week bij u met de cameraman Perry en ik. En dan komen we in ieder geval in het zonnetje zitten. Maar zorg dat je een goede vrijwilliger naar voren draagt. Verzin ons. Bier om het nieuws. Kanaal 45. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.